Hallo en welkom. Welkom bij Dutch for All. Deze video gaat over het werkwoord gaan. So this video is going to be about the verb to go. Let's get started. Laten we beginnen. Wat heb je nodig? Je hebt nodig een pen, een schrift en je aandacht. Een pen means a pen. Een schrift means a notebook. En je aandacht means your attention. Starting off. Tegenwoordige tijd. So the present tense. It goes. Ik is de stam. Jij, stam plus T. Hij, zij, het. Ook stam plus T. En zij, wij en jullie is het hele werkwoord. So the whole verb. Nou, wat is de stam? So what is the stem? De stem is het werkwoord min en. So the verb minus en. So what is de stam van gaan? Well, as you see, gaan does not end with en. So instead we're taking off the en, which makes gaan ga. So the stam is ga. Then, tegenwoordige tijd. The present tense. Ik ga. Jij gaat. Hij, zij, het gaat. Zij gaan. Wij gaan. En jullie gaan. So now as you see, there's an extra A put in the middle. Why this is, I am not sure. I'm so sorry. But you just have to remember that you don't say gat. Because gat means a hole. And it doesn't mean going, no. It's gaat. Only for yourself. So ik is with one A. Then, the past tense. De verleden tijd. In orange you see onregelmatig. Which means irregular. So caution, this verb is irregular. Ik ging. Jij ging. Hij, zij, het ging. Zij gingen. Wij gingen. En jullie gingen. En dan voltooid deelwoord. Ik ben gegaan. Jij bent gegaan. Hij, zij, het is gegaan. Zij zijn gegaan. Wij zijn gegaan. En jullie zijn gegaan. Oké, nu. Voorbeelden. Examples. Voorbeeld 1. Example 1. Ik ga naar de supermarkt. Ik ga naar de supermarkt, which means I go to the supermarket. Voorbeeld 2. Mijn moeder ging naar het strand. Mijn moeder ging naar het strand. Meaning my mom went to the beach. Voorbeeld 3. Mijn opa en oma zijn naar de camping gegaan. So my grandparents, opa en oma, went to the camping. Okay, now make this lesson complete and give 2 examples in the comments. Dus maak de les compleet en geef 2 voorbeelden in de comments. Okay, thank you so much for watching. To support Dutch for All, please give a like and also consider subscribing. Thank you so much. See you next time. Doei doei.